Voetbalbeleving voor de jeugd. Dat is waar het 18 en 19 mei alle om draaide tijdens de Alwes Zonde-editie van de Bonifatius Cup op het Talluspark in Dokkum. Bonifatius Cup toernooi in Dokkum. Hemelvaartsdag ben je hem al uiteindelijk. Hoe gaat het tot nog daar? Ja, het gaat fantastisch tot nu toe. Echt, dus we hebben op een hele mooie hemelvaartsdag. Nou, maar ik zei, waar ze doen, ben we eigenlijk al begonnen. En waar ze doen alle voorbereidingen. Want waar ze doen, kwamen de groepen uit Duitsland die kwamen al aan. Ik voel daar in Westring, we hebben enorm wies bij binnen. Dus die eerste nacht er al op zitten. En dit is dus de tweede nacht daar een keer voor hun. Ja, en van de morgen ontbijt gezamenlijk? Ja, klopt. Het is een hele organisatie. Juist natuurlijk ook al ontbijt, diner, van de bomen ontbijt. Al die groepen die komen hier met stralende gezichten. Ze zijn wel een beetje wurg, maar ik zei ze. Nou, na zo'n nacht kan ik wel vol vernemen. Maar het is stralend waar. Dus we kunnen in het gebouw en buiten het gebouw ontbijten met z'n allen. Dus het gaat hartstikke goed. Ja, en hoe organiseert het net alleen nog? Hoe ga je hem dat al je van mannen kregen hier? Nou goed, we doen het inderdaad zeker net alleenig als organisatieteam. We kunnen net zonder onze vrijwilligers. En het binnen dit jaar maar liefst 72 vrijwilligers die zich hartstikke goed inzetten om het toernooi tot een heel mooi succes te maken. We zijn ongelooflijk wies mee, want ja goed, van Maasbetie tot jongsled, skimmeidje, de hele dag met trot draait worden, jongens met alles weer oproemen worden. Dus het is een hele klus. Maar vele handen maken licht werk. Ja, en dan joert de finales. Daar komt dan eigenlijk nog wel wat bij natuurlijk om dat te regelen in al je. Ja, zeker. Het wedstrijdsecretariaat die had echt een hele klus om alles goed in baan te leiden. Oerdij zwaar je voor allerhande vertier. Hè? Dus je kun je ijsjes kip, hamburgers. We hadden een foodtruck met al die dingen die te verkrijgen binnen. Er zijn overal leuke zitjes, tentjes, muziek. Overal is ontacht om alle bezoekers en degene die mij door gewoon het evenement zulke mooi mogelijke dagen te bezwaren. Hemelvaartsdag ben je hem uiteindelijk met de Bonifatius Cup toernooi. Hoe is dat vooraan? Johannes Kramer, burgemeester van Noord-Friesland, had het toernooi openen. Maar hele mooie worden. En we hebben 2 freestyle voetballers. Die hebben een prachtig showtje doen. En iedereen is hier van de tribune, alle teams. Dat we hem al voeren. En om je toven juist, gaat echt helemaal los. Maar de poolwedstrijden. En dan joert de finales, Sjoerd? Ja, Joert, we starten met de kwartfinales. Hè. We hadden onder 13, onder 15 hebben beide een Champions League en een Europa League. Dus Joert Jochen binnen de kwartfinales start en zag je dat terug tot de finales vanmiddag. 11 fjouweren is de Champions League finale van onder 13 en van onder 15 om 4 uur. En daarna hebben we de huldiging hier. Dus dat is het programma van Joert. Ja, en dan de zonde-editie. Dat is wel bijzonder. We merken wel de zonde-editie dat de naamsbekendheid gewoon echt groter wordt. We hebben teams uit Bonboys, uit Almelo, DVS, Ermelo, Swift uit Amsterdam. En een paar teams uit de regio, dat is natuurlijk echt mooi. Altijd teams uit Fulda. Meestal uit Crediton, die binnen dit jaar net, maar die komen volgend direct weer. Dus, en just gewoon teams komen gewoon weer, omdat ze het gewoon hier mooi vinden. Dus ja, de bezetting merken we wel, het niveau gaat echt wel een beetje omheen. En qua publiek, Juster, voor het meest geweest? Ja, Juster al. En de ervaring is dat de tweede dag, maar die finales helemaal, dat het dan volle publiek komt. Maar ja, de teams die via de wijk komen, die nemen ook wel volle ouders mee. Nou, die sliepen hier in de stad en die ben je echt gewoon alle jaar. Dus het is gewoon een hele grote drukte en dat is prachtig. Ja, maar dan natuurlijk is dat dan echt vertier voor die meesten. Er is live muziek, eten en drinken. Ja, eten en drinken, foodtentjes op de velden en dat kun je hier op het terras krijgen en dergelijke. En het is een vol programma, de band die gaan disco zwemmen en er is een doelpunt. Ja, en er is een penalty contest weer er juist en dergelijke. En dus, het motto is direct voetbalbeleving voor de jeugd. We willen gewoon 12 prachtige dagen bezwaren. En net alleen de band, maar ook gewoon de mensen die mij binnen, de ouders en de supporters. Ja. Ja, en je kennen als bekwiek dit net alleen nog. Je had ook partners bij? Ja, we samenwerking met Optisport bijvoorbeeld, de Tolhuisbad. Nou, en ik wil de sponsoren ook even nemen. Dijkstra Draais, mijn Probo, ben hoofdsponsoren, meerjarig. Daar ben we heel blij mee. En we hadden dit hier maar liefst zo'n 30 sponsoren nog. Lokale sponsoren die dit initiatief ook ondersteunen. Nou, dat is gewoon super belangrijk. Dan kist het dit niveau bieden, zeg maar, voor de jeugd. Dat is echt prachtig.